In Hudegriep bereiken de bouwers juist het hoogste punt van het eerste huis. Ja, dat was dat een moment om bij stil te staan, maar nu had het vooral een symbolische waarde. Want dit huis is in één dag gebouwd met alles erop en eraan. Dit is het bouwen van de toekomst. Dat bouwen bad vooral in een fabriek. Op het bouwplak wordt alles in elkaar gezet. Zo bouwen is door de snelheid en bij genoeg massa een stuk verdieliger als de traditionele bouw. Dat is voor de aannemers en toekomstige bewoners een voordeel. De badkamer komt er prefab in, de toilet komt er prefab in, de keuken komt er prefab in. Dus zodra wij de woningen opleveren aan Woon-Friesland en Woon-Friesland die levert hem weer op aan de bewoner, kan de bewoner voortdurend vloerbedekking lezen, de wanden die kun je afsauzen of behang plakken, maar je kan er voortdurend gebruik van maken. En de tekentafel had plakmaken voor de computer. Het ontwerp van de huizen en het uittesten van het bouwproces bad helemaal in de virtuele ruimte. Op een computer dus. Want aan het einde van de rit hebben we hem eerst helemaal virtueel gebouwd. Dus we hebben eerst helemaal bij hem troakeren. En nu is het eigenlijk nog maar heel raar zijn een herhaling, 18 keer van wat we virtueel al een keer dingen hebben. Woon-Friesland zet dezelfde huizennazen op 6 verschillende bouwlocaties del, waaronder op Friesland. Maar dat betekent net dat ze er alle keer hetzelfde uitjoggen. Door eigenlijk het 3D-model kun je eigenlijk je al verplaatsen alsof je in de woning zit. En zo kun je bijvoorbeeld hele praktische keuzes maken van wat is een goede locatie voor een stopcontact. Noem maar een voorbeeld. De huizen in Hudegriep binnen volslijn energie-neutraal en ik haast helemaal circulair. De meeste materialen kunnen in de toekomst, na het afbreken van de huizen, werbruikt worden.